Buster. Echt Amerikaanse naam, ja. Buster. Ja. Nou, als ik ooit van Buster Keaton gehuurd. Ja, Buster Keaton Dat zei je was... inderdaad de meeste lui van, ja, Buster Keaton. Ja, Buster Keaton was uit de tijd van Charlie Chaplin, Harold Lloyd, Buster Keaton, Comedy Capers. Is ook zo, is ze grappig? Hij is grappig. Oké. Ik vind hem leuk. Nou ja, ik vind het wel bijzonder dat als ze zo ver uit elkaar zit, de kent elkaar pas een paar maanden, en dat hij al het initiatief neemt. Ja, precies. Ja, daar word je het inderdaad mee eens, ja, want het is... Er vulde dat gewoon dat het groot wordt. Uh-huh. Vanaf het moment dat hij mij zag op het internet, zei hij van ja, je hebt echt veel gemot aan de touw. Ja. En toen hoorde hij en toen wordt inderdaad van ja, dat klopt inderdaad. Ja. Dus toen hij was, Ja. veranderde die mening niet. Nee, precies, dat klopte al, dat voelde gewoon goed. Ja. Heb ze dat al eens eerder gehad in die leven? Dat gevoel? Zo van direct, het klopt meteen? Ja, soms wel. En dan dat ze soms later denkt van ja, dit is het toch niet. Dus Oké. moet er wel een beetje rustig aan doen. Oké. Absoluut, ja. Maar voor nu voelt het goed. Maar dan moest toch even in de achterkop houden van ja, het kind toch zien dat het niet is, altijd. Want het hart, ik denk het hart en de kop, die hebben toch wel een schruising soms. Ook in dit geval? In deze? Nee. No, nog niet. Nee. Dus het is echt nog vlinders in de boek en... Ja. Nou, ik denk dat voor iedereen geldt als je een relatie begint, dat dat even heel spannend is. Ja, dat ze alles leuk vinden aan Ja, Emus. precies. Ja. Ja, dat zit ook heen met allemaal die kleine stofjes die dan vrijkomen in het brein. Ja, en zo. Wat heeft hij uitgesproken, wat hij vond dich qua uiterlijk heel leuk, maar wat vindt hij leuk en dich qua karakter? Ja, hij ziet, dat is een goede vraag. Wat vindt hij leuk aan mijn karakter? Ja, hij vindt me gewoon lief. Dat is het eigenlijk. Wist je dat ook? Ja, Wist dat ik- kan wist ik ik dat een, zeggen van mezelf. Nou, weet ik niet. Als ze zichzelf zo moeten beschrijven, wist ik immers die een zacht karakter heeft. Ik denk het wel. Misschien soms is dat wel de valkuil ook. Te lief. Oké, Ik denk dat er ook veel lui die denken van... daar niet kan dat ik er over gepro- heel Ja, lopen. precies. Dat er van geprofiteerd wordt eigenlijk. Ja, Wat ze niet laten doen. ja precies. Grenzen aangeven. Voor zichzelf opkomen. En wat vindt zich leuk aan hem? Wat is dat voor een type? Nou, hier kan ik heel goed skaten. Dus Aha. ik denk dat ik ook een beetje voorbij aan het oefenen ben, dat ik dan dat we samen gaat meer kunnen gaan skaten. Oké. En ja, hij is ook heel lief en spontaan. Ik denk dat het liefheid, dat is wel wat ons samenbrengt. Ja. Maar, ja, er zit een stukje water tussen, onder andere. Hè? Ja, inderdaad. Waar in de States Inderdaad. woont hij? In Missouri. In Missouri? Ja. Oh, dus op het Ja, graag in platteland? het midden. Op het platteland of in de stad? Ja, in de buurt van de stad St. Louis. Ja. Oké. Dat is flink, maar ik heb ook nu geen zin om dan naartoe te gaan. Dus het is fijn dat hij wilt komen. Ja, maar hij koos het zich veroorloven. Wat doet hij? Wat heet hij? Voor de Werkt bij een kost. restaurant. Hij heeft een restaurant? Ja, nee, hij werkt bij een restaurant. Al werkt bij een restaurant. Oké. Nou, je hebt allebei dus een horeca-ervaring. Ja, in principe wel, ja. Is hij kok? Ja, kook daar inderdaad. Ja. Wat voor keuken is het? Waar hij... Mexicaans. Nice. Ja. Ja, dan komen we toch alweer een beetje in de buurt, hè? Ja, toch? Mexico, toch, Colombia. Ja, ja. Maar, denk ze nou over toekomst? Nee, ik ben iemand die best wel in het moment leeft. Dus over de toekomst, ja, niet zoveel zorgen maken eigenlijk. We willen natuurlijk samen wonen en zo, maar we zien er langzaam naar kijken, inderdaad. En dan komt de hamvraag natuurlijk Europe or the United States. Ja, op dit moment niet. Niet de States, niet nu. Om duidelijke redenen. Ja, dit is gewoon niet, het voelt niet veilig op dit moment, nee. Dus je wilt liever ook naar Europa toe. Maar stel over een jaar of 5 of 10, dan is het weer rustig of het is beter dan... Ja, Dan is het nooit spoed eindigen. nee. Maar dat lijkt me wel... ook als ik kijk bijvoorbeeld naar het Amerikaanse leger, hè. Door gelden nou ineens weer hele andere
normen en waarden, Ja, terwijl het ja. eigenlijk net een beetje geaccepteerd wordt in bijvoorbeeld het leger in Precies, Amerika, ja. dat ze queer was of whatever. Mhm. En nu wordt dat weer rigoureus omgedraaid. Hoe ervaart hij dat? Is echt heel goed over. Ja. Hij wint zich er echt heel erg over op. Dat zit hem heel dicht bij het hart. Dat kan ik me voorstellen. Ja. Want eigenlijk moest ze zich in die eigen land, zeker als het een vrij land is, moest Ja. ze zich veilig kunnen Ja. voelen. Ja, is gek. Is heel gek hoe het dat nu gaat. Zeker de verhalen van Kortbij zien echt vrij eng. Ja. Ja. Het er door al iets, want het is kort bij, dus hij maakt het ook in zijn omgeving mee. Ja, ja. Ja, ik heb hem gezegd van best alsjeblieft voorzichtig als je gewoon op straat bent. Dus dat is zomaar echt kunnen worden opgepakt. Zo wist je dat ook ziet. Is hij iemand die uitbundig is, of in ieder geval extravert, op het gebied van zijn geaardheid? Als ze hem zo Als zuust. je hem ziet, dan denk je, ja, dat is, er valt wel op, inderdaad. Dus arm dieren, ja, dat er echt moet Zestig van, oppassen. ja. Ja. Wat ik mooi vond, is dat Stig net zei van, ik ben niet zo'n planner. Ik leef in het nu, in het heden. Ja, ja. Dat is wel belangrijk, want Dick is ook van, ik ben eigenlijk tevreden. Ik geef mijn leven een 8 en precies. 9. Ja. Dat is wel belangrijk dat ze in het moment is. En dat ze niet blijft hangen in het verleden. Of dat ze ontzettend met de toekomst bezig is. Heeft ze dat altijd gehad? Nou, dat is toch wel, ik denk nadat mijn mama is gestorven, is dat een beetje veranderd. Dan denk ze van, ja, dat kan ook met mij gebeuren natuurlijk. Ja. En dan gaat ze echt anders naar het leven kijken als je gaat. Ja. Dus ik denk dat dat daar een beetje door komt, inderdaad. Heeft ze wel wensen? Heeft ze dromen? Ja, ja vooral als je over gitaar spelen hè. En muziek. Ik denk dat daar wel veel dromen in zitten voor een hoop lui. Van ja, Pinkpop, festivals, dat soort dingen. Hè. Toeren. Ik denk dat al heel veel lui verdrijven, maar ik denk dat dat wel chic zou vinden. Denkt ze dat dat een reële gedachte is? Ik denk dat het best wel reëel is, ja. Dan kon ik ervan uit dat ze goed gitaar kan spelen. Ja, ik hoop het. Heb je een gitaar bij je? Maar wel in bands gespeeld? Ja, open stage, dat soort dingen, jams. Ja, dat heb ik wel gedaan en dat ging allemaal goed. Maar het is pas echt sinds kort dat ik daarmee bezig ben. Dus... Oké. Maar gitaarspelen heeft ze wel altijd gedaan dan? Nee, niet echt. Niet? Nee, ik wil altijd met tekenen meer. Maar ik denk als ik dat ken, dan kan ik ook wat anders met mijn hand doen. Dus ik ga het gewoon proberen. Ja. Ja, zo iemand ben ik wel. Gewoon alles uitproberen en dan kijken of het gaat werkt. Ja. Ja. En dan komen we weer terug bij Pipi Langkous, hè? Ja, precies. Ja. Hey, wat ga je de rest van de dag nog doen? Ja, ik denk dat ik weer gewoon muziek maken, werken aan mijn projectjes. Toch geld verdienen. Ja. En dan het weekend weer werken. Dat is hem, ja. Ja. En als die projectjes maar afkomen, dan is het goed. En dan kan ze zelf die tijd een beetje indelen. Ja, precies. Dus ja, ZZP, zelfstandig. Het is wel fijn om gewoon de tijd in te delen. Dus dan kan je ook 's morgens even gaan skaten en dan 's avonds het werk doen. Ja. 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 Wat is die grootste angst? We hebben het net over dromen gehad, maar wat is die grootste angst? Er gebeurt nou ook weer van alles in Nederland. Op allerlei gebieden. Ja, de grootste angst is om mijn pap te verleren. Dat ja, want dan hebben ze geen ouders meer. Dat is best wel heftig. Ja. Maar ik denk dat geldt voor iedereen dat dat een van de grootste angsten is, toch? Er was close met die man, volgens Ja, mij. Hè? Ja. Omschreef de relatie die ze heeft met die vader. Ja, nu sinds mama gestorven is, zien we heel close, ja. Ja. En we hebben heel veel aan elkaar, want hij vertrouwt nu dat ik voor mezelf kan zorgen. En ik vertrouw ook dat hij vertrouwt erop dat hij voor zichzelf kan zorgen. Hij heeft een nieuwe vriendin, ik heb een nieuwe partner, dus we zien bezig aan deel 2 in principe. En we snappen dat allebei, ja. Chic. Ja. Als ze zo met elkaar op dat level kan ze omgaan. Wordt het niet moeilijk voor dich dat hij een nieuwe vriendin kreeg op een gegeven moment? Nee, ik ben echt heel blij voor hem. Ja? Ja, dat is hem echt gegund. Ja. En zou je die man er ook zo over denken?
Ik denk dat ze eerst even jaloers zou zijn, Uh-huh. maar toch, nu van ja, moet er iemand hebben toch. Om gelukkig Ja. mee te zien. Hoe druk is hem in de week, Tienepad? Ja, gisteren had ik heel langs moeten gaan, maar we waren krank, helaas. Ja, 1 keer per week, 2 keer per week. Soms dan doen we het langer erover, maar we kijken altijd samen naar de Formule 1. Oké. Ziet je allebei voor dezelfde coureur? Ja, Max, daar kan je niks anders zeggen toch? Dat weet ik niet. Nee, ik kan het niet. Ja, Max is de beste. Oké. Misschien mag ze ooit nog wel eens een keer een helmdesign doen voor Max. Nou, ik heb zelfs ook, ja, ik heb heel veel hobby's. Ja, skateboarden, gitaar spelen, maar ik heb ook heel veel gekart. Dus gewoon niks karten samen met mijn pap. Ja. Dus ja, heel veel interesses. Multitalent. Ja.